Je zus is... Kan ik je nog ergens mee helpen? Ja, er is nog één ding. Oh, nee. De man zit in de hashhandel al heel lang. Frans wou een deal sluiten. Als jij echt wil, dan kunnen we gaan. Maar dan moeten we alles achterlaten. Wil je dat? Dat wil ik. Hij zal mij een USB-stick overhandigen. Met al zijn informatie over zijn netwerk, uw broer, Steven Breuzink, misschien uw vader. Het is één grote puinhoop door Frans. En ik moet het oplossen, want Erwan zit in de bak. Alles is geregeld. Op één ding na. En dat is? Het is gepiept. Dus jij hebt die hele avond tegenover mij gezeten. Steve werd afgetuigd. Alsjeblieft, aanvliegen! Ik denk dat je beter kan gaan, Dien. Jij bent echt nog erger geworden dan Frans en Erwan. Nu heb ik dus alles meegemaakt. Mam? Opa is er. Ja. Kom. Heeft hij die poedel meegenomen? Ik weet het niet. Ik moet nog wat vertellen. Wat dat schat. Wie was het, Sille? Helpen koffie zetten. Ik ga Johan even bellen. Johan. Hey, Johan. Marleen. Wij zijn er niet. Of wel? Ja, dan zijn we met andere dingen bezig. Dus spreek wat in en dan bellen we je terug. Of niet. Mam? Mam? Die smeren ze weer. Maar kom. Ja, kom. Is er nieuws? Ja. Je moet mee naar het bureau.
Ben jij wel goed bij je hoofd? Ja. Pap. He? Ik weet dat het ongelegen komt. Ongelegen? Weet jij maar wat er is gebeurd? Met alle respect, meneer de Ruur, ik was erbij. Hoe kan het dan dat er een bom onder de auto is geplaatst... terwijl jij dag en nacht stond te posten? Het spijt me echt heel erg van uw dochter. Ga jij werken, man. Er is nog een liquidatie geweest. Sheila. Jij bent aangehouden. Wat? Ik? Ik pak even mijn jas. Opa en oma blijven hier, jongens. Mam, ik moest nog iets vertellen. Ja, schat. Als ik weer terug ben. Ik ben zo weer terug. Oké. Het was Hanneke. Ja. Kar de auto is opgeblazen. Vanochtend. Jezus Christus. Met Marleen. Met Marleen? Ja. Zonder kamer. Wat heb jij gedaan? Wat heb je gedaan? Nee. Zoiets zeg je niet! En zoiets denk je niet! Hou je ogen op! Oké! Oké! Oké, Steve. Oké. Niet doen. Wel naar gemaakt hebben, Sheila. Was dat het? Vergelding van Frans. Was dat het? Luister eens, Carmen, ik kan zo een inverzekeringstelling krijgen. Dan word je voorgeleid, ga je 3 dagen knorren, wil je dat? Die wisseltruc met je zus. Waarom heb je me weggeloopt? Om Sheila om te leggen. Jezus Christus, zeg. Ik ga een hoop officieren halen. Wat heb jij tegen mij? Is toch een spel wat wij spelen? Dat speel jij toch ook? Is toch niks persoonlijks? Niks persoonlijk? Mijn man en mijn zus hebben vermoord. Het is niks persoonlijks. Het spijt me. Ja, dat is jullie makken. Dat je denkt dat het allemaal maar spel is. Dat mensen niet echt geraakt worden. Toch? Laat je dan helpen? Praat met me. Waarom denk je dat Frans wilde praten? Weet je wel wie jij beschermt? Hoe idioot die familie van jou is? Wat jij wil, dat kan niet. Je kunt me 3 dagen opsluiten, je kunt me 60 dagen opsluiten. Ik ga mijn familie niet verraden. Ja, geef dat maar hier, die messen. Dat is beter. Want het is roestvrij staal. Dat mag gewoon in de afwasmachine. Zou dit niet een goed moment zijn om aan je stutten te trekken? Nee, ik kan gewoon toch even meehelpen. Ik bedoel, André. Niemand zal het je kwalijk nemen. Je bent nog jong. Ik ga hem nu toch niet in de steek laten? Ik zeg het voor jou, schat. Hij zal alles uit je halen tot je niks meer te geven hebt. En als een uitgeknepen yoghurtpak in de vuilnisbak gooien. Volgens mij is hij niet meer de man die hij vroeger was, dus... Het is een oude vos. Op Marleens bruiloft had hij nog al zijn streken. Wat voor streken? Ach, je weet hoe het gaat op zo'n feest. Je drinkt een drankje, je danst wat.
Nou ja, dat allemaal niks om te geven. Wat niet? André had wat aandacht nodig en jij was er niet. Nee. Dus we zijn samen even intiem geweest. Zoals vroeger. Mensen veranderen niet. Mama! Mama is terug! Hey, Boortje. Hey, schat. Ik ben weer thuis. Oh. Hij blufte gewoon. Ik dacht even dat ik jou ook kwijt was. Nee, ik ben er. Heb jij het gedaan? Schiller. Ja. Wat weet je? Die ochtend. Ik weet het weer. Ik weet wie het gedaan heeft. Wie? Luther. Wat heb jij gezien? Hij reed langs op een motor en schoot. Had hij geen helm op? Jawel. Hoe weet je dan dat het Luther was? Ik zag hem in het café met hetzelfde pak aan. Wat voor pak? Zwart. En verder? Van die handschoenen zonder vingers. Lieverd, dit is belangrijk. Is het alleen vanwege die handschoenen? Het kan heel goed zijn dat je gelijk hebt. Dat Luther ook zo'n pak heeft. Maar dat wil niet zeggen dat hij het ook gedaan heeft. Boris, Luther is een vriend. Hey. Erwan belde nog. Hij krijgt verlof. Oké, wanneer? Morgen. Oké, ik haal hem wel op. Dat zal hij fijn vinden. Jullie zijn altijd zo dik met elkaar geweest. En het was niet makkelijk voor Marleen dat jullie samen zo dik waren. Ja. Hey, Han. Hey, kom met mij. Hey, je moet komen, het is dringend. Nu? Had je dan niet meteen kunnen zeggen? Karm. Steve was het. Steve heeft het gedaan. Hij heeft die auto opgeblazen. Met een Marleen.
Waarom moet ik dit weten? Hij wil je vermoorden, Carm. Wat moet ik hiermee? Wat willen jullie dat ik doe? Wie denken jullie dat ik ben? Sandrina, hou op met dat gejank! Als je het kan bewijzen, ga dan naar de politie. Ik kan hier toch niks mee? Nee, ik ga niet meer naar huis. Hij is helemaal doorgedraaid. Ik durf echt niet meer naar huis. Pech, die dikke, vette pech. Je hebt het je al die jaren laten aanleunen, net als ik. En nu heeft het ons ingehaald. Wat moet ik nou doen? Ik weet niet meer wat ik moet doen. Ik hoop niet. Irwan zal zich wel de ogen uit zijn kop krabben. Irwan? Ja, het was toch allemaal zijn idee? Wat was allemaal zijn idee? Met een kalk van Schiller. Die hele rip. Zonder hem was dit toch nooit gebeurd? Zei Steven dat dit Irwans idee was? Ja? Wiens idee dacht jij dan? Frans? Nee, Frans was wel tegen. En wiens verrotte idee was dat? Frans. Ik dacht dat jij dat wel wist. Je zei dat Frans wilde zingen. Over mij. Over Steef. Nee, dat wist ik niet. Ik wil dat jij een tijdje op de winkel plast. Over een paar weken sta ik buiten en neem ik het over. Weer, hè? Ik zag je grote vriend nog op het nieuws. We hebben ze goed te pakken gehad, die Belgen. Er waren gasten bij. Die begonnen te klappen van blijdschap. Ik zweer het. Maar ja, kon ook niet anders vroeg of laat, hè? Zo lekker als anderen het veilig werk opknappen. Zeg, waar is het? Waar heb je het spul? Teruggegeven. Wat? Het was niet van ons. Jezus, ben jij een stomme doos? Wat doe je? Hé, hey, ik heb het je gezegd. Zodra hij het terug heeft, zijn wij de lul. Daarom heeft hij je auto opgeblazen. Hij dacht dat je zou praten. Dat was Schiller niet. Hé? Schiller was al dood. Hoe weet je dat? Dat weet ik. 100%? Ja. Het was Steven. Nou, ik beloof je, ja. Zodra ik de kans krijg... Leg je hem om? Hé. Hey. Zoals je Frans hebt omgelegd? Het is normaal. Hé, hey, kom op. Carmen, ik zat in de bak. Weet je nog? Waarom heb je Luther op hem afgestuurd? Carmen, doe verdomme die kunde. Hé! Hey! Hey! De volgende is raak. Lieve schat, denk na. Waarom zou ik Frans laten omleggen? Waarom? Omdat hij je verraden had. Maar dat wist ik toen toch niet? Carmen, ik zweer het, ik wist dat niet. Je liegt. Nee, ik lieg niet. Wel. Nee.
Jij was het. Karin, doe normaal! Jij hebt die kook geript. Dat was jouw idee. Karin, doe godverdomme die gun weg! Waarom zei je dat het Frans een idee was? Dat is het enige. Waarom zei jij dat? Omdat het je nodig had, ja? Voor de winkel! Voor pa! Ja, voor pa! Nee! Godverdomme! Godverdomme, Karin! Jij hebt Frans vermoord. Jij hebt Frans vermoord. Karin, ik heb dat niet gedaan. Ik zou dat nooit doen, Karin. Nooit! Alsjeblieft. Karim. Hey. Karim, alsjeblieft. Karim! Goedemiddag. Krijg nou de kleren. Fietje Homoet, is de ex van André. Gecondoleerd nog, hè? Is André er? Zal ik die eens even voor je halen? Wie is dat? De nieuwe. Nee! Je ex! Felicity is hem gepeerd. Ja, dat was toch geen blijvertje. Nou, ik zeg je eerlijk, ik had niet verwacht, echt. Je hebt het wel weer voor elkaar, jij, hè? Alsof het allemaal nog niet erg genoeg was. Ik had geen idee. Ik was alleen. Ik dacht... Ik kom een plekje hiervoor opwijzen. Nou, mooi niet. Ze was misschien wel jong, maar wel het beste wijf dat ik ooit heb gehad. Tot jij er weer tussen moest komen met die zure pruim van je. Die meid loopt weg en het is allemaal mijn schuld. Intiem geweest. Nee, helemaal niet intiem geweest op die bruiloft. Wel waar! Je moest me masseren. Ik had last van mijn rug. Je hebt me gemasseerd. Waar je toch in die stomme harses? Ik val liever dood dan dat ik weer bij je terugkom. Ik ga wel. En die begrafenis, dat is voor het laatst. Daarna hoef ik je nooit meer te zien. Nooit meer. Onze advertentie staat erin. Hoi. Wil je het zien? Groot is van opa. Het is voorbij voor jou en mij, papa. Het was ons slaapliedje. Handjes wassen, tandjes poetsen, pyjama aan, slapen gaan. Maar eerst nog een nachtzoen, dan een lekker tukje doen. Het is voorbij voor jou en mij. Denk je dat Boris gelijk heeft van Luther? Wat? Hij denkt dat Luther het gedaan heeft. Nee, dat denk ik niet. Dat zei ik ook al. Hij denkt ook dat Luther verliefd op je is. Luus, het is mijn schuld dat ze dood is. Nee, het is papa's schuld. Als hij niet met de politie was gaan praten, was het allemaal niet gebeurd.
gedaan. Het is toch allemaal waardeloos. Letterlijk. Waardeloos. Zonder waarde. Die is er eigenlijk nou vooruit gegaan. Zal ik helpen opruimen? Oma zegt dat je ons niet op de begrafenis wil hebben. Zegt ze dat? Ja. Huh? Is het niet zo? Het is allemaal jouw moeders schuld. Niet zo raar. Jouw moeder heeft ons gevraagd om voogd te worden van jou. Als er iets met haar zou gebeuren. Is het toch niet haar schuld? Doe je? Dit wil je toch? Dit wil je toch? Kom gewoon naar de begrafenis. Oké, schat. Ga jij vast in de auto zitten? Ik kom zo. Ja? Waar is papa? Ga maar vast. Johan? Wie is dit? Het spijt me heel erg van Marleen. Heel erg. Ja. Steven heeft het gedaan. Steven Breusink. Ik kan het niet bewijzen, maar... Je moet naar de politie gaan en zeggen dat Steven Breusink het heeft gedaan. Ben jij dit, Sandrine? Eerst mochten we barsten en nu kunnen we het allemaal zelf uitzoeken. Johan heeft het zwaar. Wij niet dan. Jij gaat toch ook gewoon door? Hier is nog wel een mooi plek. Het is een beetje onaangenaam. Laat me nog even doorlopen. Ik wil de Eerwan niet mee. Ik heb hem niet gevraagd. Oh? Jij zou ook nooit eens doorvragen. Ik bemoei me er niet mee. Nee, jij laat het gebeuren. Jij laat het allemaal maar gebeuren, alsof er ooit naar mij geluisterd wordt. Jij wist toch wat papa allemaal deed vroeger? Waarom heb je daar nooit wat van gezegd? Kijk, bij die rhododendrons, is dat niet een mooi plekje? Jouw vader deed wat hij zelf wilde, altijd al. Zo ging dat. Het was niet zoals bij jou en Frans, dat je wat gevraagd werd. Stel je voor dat het was doorgegaan. Dat wat was doorgegaan?
Ja, wij mochten het niet weten, dat weet ik wel. Maar het is nu toch wat te laat. Waar heb je het over? Nieuw-Zeeland. Jullie zouden toch naar Nieuw-Zeeland? Hoe weet je dat? Mama, hoe weet jij dat? Ik zat op die boot toen Frans en jij stonden te praten op de bruiloft. Wat deed jij op die boot? Waardeer dit enorm hoor, Fiep. Moet niet denken dat ik het niet waardeer. Het is die knoop dat onder mijn schouderblad. Zoals jij dat kan. Daar kan niemand aan tippen. Frans, ik weet wat ik gezegd heb. Ja, eruit, eruit. Frans, ik meen. Ik weet het. Begin maar. Erwan is net gearresteerd. Waarvoor? Verboden wapenbezit. Als jij echt wil, Karim, als jij echt wil, dan kunnen we gaan. Dan kunnen we gaan, maar dan moeten we alles achterlaten, Karim. Alles achterlaten. Dan pakken we de kinderen en dan gaan we weg en dan kunnen we nooit meer terug. Dan gaan we weg. Dan gaan we weg. Ook van jouw familie. Dit is geen slechte man. Hé, Steve. Waar je me neerschieten? In je eigen huis? Lijkt me niet zo handig. Ben jij vrij? Vervroegd verlof. Onder omstandigheden. Nou, ze heeft niet veel voor je overgelaten. Kamer gesproken. Ja. Schiller is erachter gekomen. En die wilde geld. En ik kon niet betalen. Dus ben je haar gaan bedreigen? Zij komt bij het geld van de winkel en ik niet. Ik wil het haar niet vragen. Ze wilde me dood hebben, jongen. Ik heb tegen haar gezegd. Zeg tegen Erwan dat ik hem moet spreken. Zeg dat hij moet die lijst zetten. Dan kan ik weer de baaiers opzoeken. Toen zei ze dat jij me niet wilde zien. En dus ging jij haar bedreigen? Ze wilde me dood hebben. Ze dacht dat ik Frans vermoord had. En? Is dat zo? Jongen, tuurlijk niet. En Marleen? Nee. We waren toch vrienden? Zeg het dan maar. Zeg het maar gewoon. We maken allemaal fouten, Steve. Zeg het maar. Carmen wilde mij dood hebben. Ja, wat had ik dan moeten doen? Hè? Had ik moeten wachten? Tot Luther me koud gemaakt had? Of tot ik was uitgeleverd aan Schiller? Dus jij dacht, als ik er nou eens opblaas... Blijf staan. Blijf staan! Steve, jongen. Kijk nou eens naar jezelf, man. He? Wat was er ooit van jou geworden als ik jou niet op sleeptouw had genomen, jongen? Niks. De hakkenbouw van je vader, dat was je geworden. Alles heb jij aan mij te danken. Alles. Dit huis. Je vrouw. Alles.
En wat doe jij? Je bedreigt Carmen, je lult met de smeris. En dan? Dan blaas je mijn kleine zusje op. Mijn kleine zusje! Hé? Alsjeblieft, jongen. Alsjeblieft, jongen, doe dit niet. Wat denk je nou, jong? Dat ik voor jou de bak in draai? Nee, toch? Zo doen we dat toch niet? Nee. Dit doe je jaren later. Als iedereen is vergeten waar het over ging, dan doe je het. Dan doe je het, Steef. Je bent een wandelend lijk. Dat ben je. Jij bent al dood. Bespaar mij de moeite. Doe het zelf. Waarom heb je het gedaan? Heb ik wat gedaan? Luther Frans laten ombrengen. Ik wilde hem niet geloven. Ik kon hem niet geloven. Tot ik het hoorde van mama. Je moeder. Dat jullie samen op die boot waren. Er schat nooit de kracht van een verstoten vrouw. Waarom heb je het gedaan? Luther had hem met die smeren zien praten. Toen viel alles op zijn plek. Gesprek. Arrestatie van Herman. Lullen met de smeren is einde verhaal. Hij wist alles. Iedereen. Herman, Luther, mij. Hij zou de hele familie hebben verlinkt. Herman heeft die Stash van Chile geript. Frans wilde niks met die rotzooi te maken hebben. Hij zou nooit naar de smeres gegaan zijn als Herman hem niet voor het blok had gezet. Hij zou jou meenemen. En de kinderen. Mijn kleinkinderen. Je hebt hun vader vermoord. En ik dan? Je zou zonder een woord zijn verdwenen. Zonder een woord. Maar toch je vader? Nee, ik heb geen vader meer.
Carmen. Hé, hey, Johan. Ze komt niet. Wat krijgen we nou? Wat moet het? Heer Van der Ru. U wordt aangehouden op verdenking van drugshandel en de moord op Ranko Dragovic. Heb jij geen grijntje gevoel in je donder? En u wordt aangehouden op verdenking van de moord op uw schoonzoon, Frans van Walraven. Wat? Zit je papa binnen, Boer? Ja. Hebben we bezoek? Ik ben maar net op tijd, zie ik. Alles staat erop. Elke datum, elk transport vanaf 89. Alle betrokkenen, elke plaats, elke transactie. En dat wat ik er nog aan toe te voegen had. Nieuwe paspoorten, 4 tickets. Vanaf Heathrow. De slag op je rekening is opgeheven. Weet ik, ik ben al bij de bank geweest. Er gaan ook vliegtuigen naar Londen, wist je zeker ook al? De kinderen wilden varen. Alles voor de kinderen. Ja. Oh ja. Bob Moraine. Eerste druk. Goeie reis. Dank je wel.
kunnen gaan.